Een klap, een spiegel die het afbreekt. Het lijkt het al hier op een onrieding. De bestuurder van een bestelbus meent dat hij het silhouet van een mens zag. Hij belt de politie en die zet grut in. Wij konden echt niks vinden. Nou, blijft hebben we de brandweer waskouwen. De brandweer had in een sletten zocht werd het gebeurd wezen. Wat we in de wolf vonden hebben stukjes plastic van de spiegel. Maar er ziet ook geen bloed of hierop. Stel je voor dat hij een hinderrekker hier of iets dergelijks. Dat ziet er dus echt niet op. Nou, blijft de brandweer is nog bezig met een warmtecamera. We hebben nog een speurhond bijzet. Ik ziekenhuizen bellen, huisartsposten, neem maar op. Maar ja, ik hield het weer nog geen melding binnenkomen dat er iemand thuis kwam weer of dat er wat gebeurt weer. Ja, rond jou en jou ben we ophouden, de ziekte. Die man is flink schrokken, kan ik me bedenken. Maar het is nu een verhaal dat je dan niks vinden. Nee, het is een heel bijzonder verhaal. Nou ja, en op een gegeven moment dan ben je zo ziek, maar je kunt niks vinden. Dan ga ik nou bij de mensen die er in omjouwing winnen, gaan we vragen. Ja, misschien is het toch een beesttrekker. Dus we willen mensen graag oproepen die in de buurt winnen en een verwonnen beest zien of zelf hebben. Nou, bel je dan alsjeblieft van de politie.